We hebben namelijk twee journalisten hier, Johan van de Beek en Paul van Gakeldonk. Heren, hartelijk welkom. Ze hebben namelijk een boek geschreven over het onbehagen. U kent misschien wel de serie uit het Limburger en het Limburgs Dagblad. Meer dan 60 artikelen zijn het geworden. Dat onbehagen moet symboliseren. Een artikelreeks in 2011 mondde uiteindelijk uit in een grote conferentie op, als het goed is, 16 februari. En nu het boek. Heren, hartelijk welkom. Dank je. Dat onbehagen, heeft dat nou in die 60 artikelen bij jullie een gezicht gekregen? En zo ja, wat is dat gezicht? Nou, het heeft eigenlijk heel veel gezichten. Wij dachten afhankelijk dat het ook een makkelijk te omschrijven fenomeen zou zijn. Het idee om die serie te beginnen, die ontstond op de ochtend na de statenverkiezingen. Toen kwamen we eigenlijk in verbijstering bijeen op de redactie. Om verbijstering over de uitslag van de verkiezingen. De winst van de PVV, ja, de grootste partij in Limburg. En de afkalving van het CDA. Ja, overnight was het dus Limburg van een CDA-provincie een PVV-provincie geworden. Nou, in die tijd was Wilders voornamelijk actief met het zeg maar anti-islam standpunt. Dat was het meest bekende standpunt van die partij. Dus ja, dan zou je ervan uitgaan dat in Limburg dus enorm veel islamhaters zouden moeten wonen. We hebben die cijfers nog eens geanalyseerd. Maar dan bleek toch dat in dorpen als, ik noem maar wat, Borgharen, waar volgens ons toch niet echt heel erg veel allochtonen wonen, dat daar meer dan 40% van de bevolking op de PVV had gestemd. Dus ook in gebieden waar je zou denken dat daar misschien wat meer op de PVV gestemd zou worden, omdat daar animositeit is tussen allochtonen en allochtonen. Ook daar werd dus massaal op de PVV gestemd. Toen hebben we gezegd van, dan moet er dus veel meer aan de hand zijn. En dan, nou, vervolgens hebben we het startsein gegeven voor een lange journalistieke speurtocht met het idee van, we houden pas op als we het idee hebben dat we een antwoord kunnen geven op die vraag. Inderdaad, welk gezicht heeft dat onbehagen? Ja. Welk gezicht heeft dat onbehagen nu uiteindelijk gekregen? Is er wel het onbehagen? Of het bestaat? Ja. Ja, het bestaat onder andere in statistieken. Ik bedoel, er zijn heel veel Limburgers, er is onderzoek naar gedaan, die echt oprecht menen dat het vroeger beter was. Dat sentiment, dat hoor je heel veel. En wat je ook ziet, en ik heb dat zelfs in een geboortedorp heb ik dat ook teruggezien. Ik kom uit Masniel, dat is een kerkdorp van Roermond. Dat mensen heel erg, nou, ik wil niet zeggen bang zijn voor de buitenwereld, maar wel een soort neiging hebben om met de rug naar de grenzen toe te gaan staan. Met de rug naar Brussel, met de rug naar Europa, met de rug naar Zuid-Europa. En zich heel erg sterk te focussen op wat ze beschouwen als de eigen identiteit. Dat is altijd wel zo geweest. Zeker in Limburg is er sprake van een hang naar eigen identiteit. Maar dat ging tot voor kort niet echt gepaard met het afzetten tegen anderen. En dat is een fenomeen wat we nu wel hebben waargenomen. Nou, Hedwig, we hebben het eerder een uitzending gehad. Je woont in Amsterdam. Je bent een tijd uit Limburg. Als je nou op afstand kijkt en je hebt zo'n discussie over wij Limburgers hebben een onbehagen. Wat denk je dan? Van, joh, ik schaam me er wel een beetje voor, moet ik eerlijk zeggen, dat zoveel Limburgers op de PVV hebben gestemd. Dat als je nu zegt ik ben een Limburger, dan wordt het toch anders gehoord dan voorheen, laat ik maar zeggen. Dat is wel curieus dat je dus wordt gezien als lid van een clan. Ja, dat is heel opmerkelijk. Maar je merkt ook, want het is grappig dat je zegt, juist als er geen allochtonen zijn in een gebied, dat er de hele tijd angst is voor het onbekende. Ja. Want ik kom uit Amsterdam en daar woont iedereen samen en dan merk je dat het geen enkel probleem is. Ja. Dus het is vaak, dat is tekenend, dus dat eigenlijk als je met z'n allen samenleeft, is er geen probleem. Maar als je met z'n allen, met dezelfde mensen onder elkaar leeft, is er opeens de angst voor, stel je voor dat er iets gebeurt. Ja. Maar wij zijn toch altijd trots geweest op ons Limburg? Limburg, Limburg, Deeg oog nog steeds. Ja. Moeten we daar een tandje terug? Die trotsigheid? Nee, maar ik denk wel dat je dat op de een of andere manier moet herdefiniëren. Mag ik een anekdote vertellen? Graag zelfs. Ongeveer een week of 5, 6 geleden was ik in Masniel, mijn geboortedorp. En daar was een avond werd georganiseerd onder het motto is Neel nog Neel. Dat ging helemaal over identiteit. En die hele avond werd er geklaagd over het feit dat de Hollanders die in het dorp waren komen wonen niet meededen met het verenigingsleven, niet meededen met de carnaval, niet meededen met de harmonie. De harmonie die overigens flexleden was aan het zoeken. Dus dat was een lange klaagzang, terecht, want daar is sprake van een soort afkalving van allemaal dingen die vroeger heel erg vaste waarden waren. En op het einde van de avond toen kwam de presentator naar me toe en die zei, meneer Van de Beek, van de krant, heeft u daar misschien een verklaring voor waarom dat zo gaat? Toen zei ik, nee, een verklaring niet, maar ik heb wel een suggestie. Als jullie nu de volgende keer zo'n avond houden, nodig dan
die zogenaamde Hollanders nodigt hij dan expliciet uit en probeert dan ook gewoon, eens, al is het maar voor 1 avond Nederlands te spreken. Ja, precies. Dat is echt zo. De hele avond ging dus in het dialect. Ja, dat was ook op de toneelacademie. Ik was een van de weinige Limburgers op de toneelacademie. En al die mensen komen uit de Randstad. En die zeiden, ja, ik ben in een winkel en ik spreek duidelijk Nederlands. Maar iedereen wil zijn duwtje erbij. En iedereen blijft gewoon plat praten. Hè. Dus dat is soms ook misschien handig. Je hebt daar een jaar aan gewerkt. Dus uiteindelijk in boekvorm verschenen. Een selectie is dat. Een selectie van de artikelen. Ja. Is het nu klaar? Dit was het? Nee, dat denk ik niet. Kijk, we hebben een aantal antwoorden gevonden op die vraag, maar we zijn er nog niet helemaal. En we willen een aantal onderwerpen die we daar in orde hebben gesteld in de serie, willen we nog verder uitdiepen. En ik noem maar wat, de verhuftering van de maatschappij. Dat vind ik ook een heel belangrijk onderwerp. Dat voltrekt zich over een heel breed terrein. Hè? Of je nou hebt over het gedrag tegenover politieagenten, hulpverleners of de banga-lijstjes van scholieren die tegenwoordig heel populair blijken te zijn. Daar is dus iets aan de hand waardoor voortdurend een confrontatie plaatsvindt. En wij willen er zeker nog mee doorgaan met de serie. Alleen op een iets andere manier. Hoe precies weten we nog niet, maar we zijn hier nog niet klaar mee. Wat we wel eens te horen kregen van jullie leggen altijd de nadruk op het negatieve. Er zijn toch ook positieve dingen. Overigens, de serie heeft ook positieve ik mag net zeggen, ook positieve artikelen. Wat ik zelf wel heel erg fascinerend vind, en die mensen zijn we ook tegengekomen. Paul heeft er zelfs een aantal geïnterviewd. Is dat mensen die eigenlijk tegen de tijdgeest in zeggen van, nee, ik ga ervoor zorgen dat in mijn buurt dit en dit geregeld wordt. En ook al kost het veel moeite, ik ga dat toch doen. Ja, een heel mooi voorbeeld van de wijk Mezenbroek in Heerlen. Dat is een vogelaarwijk, hè, dus met enorme achterstand, enorme criminaliteit. Daar is heel veel geld in gestopt van gemeentewegen om die buurt weer wat cohesie in die buurt te brengen. Hè, want tot voor een paar jaar geleden liepen mensen daar langs elkaar heen die in dezelfde buurt wonen, kenden de buren niet, had te maken met de criminaliteit, et cetera. Wat ze daar nu gedaan hebben is heel simpel, maar één van de projecten die ze daar gedaan hebben, is een moestuintje midden in de wijk aanleggen. En iedereen die daar woont, die kon zo'n moestuintje krijgen. Nou, en dat heeft ervoor gezorgd dat al die mensen die elkaar helemaal niet kenden of niet groeten, weer met elkaar zijn gaan praten. Allochtonen, autochtonen, mensen uit Afrika, mensen uit Azië. En het is geweldig om te zien hoe dat werkt. Hoe je toch met... En daar zit ook een corrigerend mechanisme in. Want zeg maar, vandalen die menen dat ze die fruitboompjes op een avond kunnen gaan omkappen of in brand steken, die zullen dat niet in hun hoofd halen, want die worden door de eigen mensen gecorrigeerd. Dat is een heel interessant experiment. Ja, jullie hebben daar een jaar aan kunnen werken. De media gaat steeds sneller, dus ook journalisten krijgen steeds minder tijd om hun dingen te doen. Is dat niet ook het summum voor jullie als journalisten, dat je vrijheid krijgt om dit soort portretten te maken? Natuurlijk, we zijn ook heel blij dat we die vrijheid hebben gekregen. Want je zult de collega's kost moeten geven die wat tegen gezegd wordt van maak maar 10 verhalen in 1 week en voor minder doen we het niet. Maar wij vinden dit heel belangrijk, want dit gaat over actuele maatschappelijke thema's. En het gaat niet om dingen die heel snel weer voorbij gaan. Nee, dat vonden we ook echt geweldig, ook van het managementteam. Dat ze ons de kans gaven om veel verder en dieper te gaan dan het gebruikelijke drive-by journalism. Dat je er ergens heen gaat, 2 quotejes en dan heb je het verhaal klaar. Daarmee kom je niet achter wat er precies speelt. Daar zul je veel langer mee bezig moeten zijn. En dat is uitzonderlijk, denk ik, dat ons gegund werd. Een selectie van alle artikelen die gepubliceerd zijn in de Limburg en het Limburgs Dagblad zijn gebundeld in het boekje Het Onbehagen. Een zoektocht naar de Limburgse ziel. Waar is het onder andere te krijgen? Online, dan ga je naar de website www.limburgers.nl en dan klik je op webshop en dan kun je het zo kopen en heb je het een dag later naar huis. Oké, dankjewel heren voor de komst naar de studio.